Hast nou altijd alles onleerd mij dan won? Hast wel eens in het Fries kreunen en denkt van, ja, het lijkt me wel wat. Nou, dan is nou die kans, want de inschrijving van Liert is weer begonnen. Carolien Hunneman uit de Stellingwerven die had 2 keer mij die in onleerd en zij weer te gast in de radiostudio van Noorderwien. Ik slaap hasten i al lange. Jo asem blast in mijn luisterende oor, wachtend op een wekker die straks komt. Ga niet meer weg voordat ik mis jou, niet meer jou is niet wat ik droom. Ga niet meer weg voordat ik mis jou, niet meer jou is niet wat ik droom. Wekker gaat jouw ogen open, hemelsblauw. De hemel kijkt naar het bestaan. Ga niet meer weg voordat ik mis jou, niet meer jou is niet wat ik droom. Daarvoor zong ik eigenlijk nooit. Ik ben eigenlijk met de eerste keer Liert in 2008 pas begonnen met zingen. En sindsdien ben ik eigenlijk gaan zingen, dus dat was het begin. 22 mei werd de finale van Liert in Harmonie. En in april hebben we 4 voorrondes en een jury zal dan de groepen selecteren die dan naar die finale kennen. Laat ons samen liedjes zingen. De meeste liedjes die ik zelf schrijf, die zijn in stellingwerfs. Als nu dan vertaal ik eens een hitje dat ik mooi vind in stellingwerfs of maak een eigen tekst. Maar ik zing ook zeker ook al in het Fries, in het Nederlands, in het Engels en zelfs ook wel eens in het Deens. Wat oors is als vliegend hier is dat de winnaar net op Liert Internationaal in Ljouwert speelt, maar Friesland verzint Wurgisel in Schotland op Liert Internationaal. Dat is al in november. En dat vindt dan plak in Inverness. Carolien had al 2 keer mij die onleerd. De derde keer daar is ze nog net wist van. Derde jaren weet ik nog niet. Nee? Nee, je moet ook een geschikt liedje hebben, dus zover ben ik nog niet. Oante mei 22 februari kiest hij nog op Jaan van Liert. Sjog op liert.nl. Niet meer jou is niet wat ik droom.